Er was een klant bij me gestopt, dus was ik even bezig. 5 uur vandaag is zaterdag. 6 voor 3 in de middag. Wat ik wil zeggen is, dat ding is echt droevig, hè, als een diepzaakfoto. Als een nou een echte versani boy. Dus soms vraag ik me eigen af, dat ze heeft instrana eigenlijk, jongen. Ze heeft instrana eigenlijk, jongen, want boy, wat in een klein bus Spanje, boy, de klein bus go over de kop een aantal keren. Hey, als een groot scheme, boy. Met zoveel mensen in die bus, dus een profvol bus, ik kan taki. Want ik volgens mij dit, na meer dan 10 maraken gewoon, ik kan taki bus ben spang. Ja man, boy, Samsa eigenlijk, boy, vast aan doepsa eigenlijk, boy, man. Ja, heb je zo er. Heb je zo, man, ai man, heb je zo. Ai man, voor het eerst in mijn libi, mi me kasandis me, mi chasandisi. Sranamang, doe die na verkeer. Hoe teke rustig. Ja, maar teke rustig, vooral de busman. Vaak genoeg tem gwa foto me rijden de busman. Maar de laatste lezen me goed met tek taxi moro, omdat me wan kom eerder dat de pres bij me go. Maar bepaalde rijgedrag voor de busman in foto. Des ko toen pak de man anders aan. Wan bepaalde euro. De busman komt op haar route. De mij hustle zodanig dat hij dat is refresh tak boy. Ajes leki. De mij wan rij abra heet trottoir voor kopiki wans matusma. Soms zie die na bus. Je fukagi de man. De man rijgedrag. Sosof rij go span snel kom baka. Omen was ma, 15 golo was ma. Tusma, der toch golo, de ma ede weer, ite desi tusma snapu. De mensen ko verhaal wat je in gewoon, go tek den tusma. Asan dat no boom. Al no boom. De mam let dat op den busman. Vooral in die ragandi weg dat je hij ooit. De mam check de man. No. Me vond het dat ik pot mi baka. De mama hustle leren, maar hustle in een verkeer, mima ocha aanrijdingen toe en je shit ook. No manier verliezen voorrang, fatal. Saranan de baka ina semmu in rouw. Dus ina semmu januari saranan de baka in rouw. Begin januari was dat ook het geval. No, tide 17 januari saranan de baka in rouw. No masap safe say na kondre this year man. If na begi den keki muka wana den begi ja kondre man. Sinds dat jaar op zo de in aantal toe. Minotaki, smano dede, maar dat den soort faciliteiten, asam weer even man. Ai, hoe je job in alleen best voor gwa oso in euro oso man, berichte bar tak eerlijk moet ik zeggen, man. Justitie kan een systeem tap de busman jaren. Ai, we nou hier suma fout of suma no fout. De man pakt de busman anders aan. Of a kopijn. Ja toch. Bens in nakwan bus, bakabanti, bus je draai kopperin bijna voor lazy. Volgens mij dede, omenisme daar atoso. Trasma die in kritieke toestand. Satram manting. Tegen hier man. Affair zo even. Omdat. Nu dat zo'n aantal. Akondre de baka in rouw. Waar rouw weer u de baka voor srana. Ai.
Ik denk Chan liba kon resi na soso geisti. Vooral van nou niet. Dat is adjeslik dat zijn is goed den tampresi. Ja, amala sa verkiezing. Zo dede jongen. Zo dede. Is wel erg. Na gado begi era te gwa straat hier wan. Je moto bumba oso, il sa faye doro oso. Dus je moto bumbu a oso, maar je sa faye doro oso. Tof. Mitaken, mi bes do furin de lijn bus a foto. Make de man check de man moro. Wan bepaalde jurte de man hustle voor pikisma. De man hoor ik na traweg, de man hoor ik na next in foto. Vooral if de man too smart de vesi dape. Da wagi da de man vesi. Da constant tut. Wacht die rustig af jongen man. Daarom ik lanti. Abete je pa den bus ma op tijd nu jaren. Anga den boto man. Ja bete je pa den ma op tijd. Want bedenk dat nasan dat die veroorzaakt wel losaneren. De mijn hustle voor money nu toch. Ja toch. Als subsidie. Nsargi de man. De mijn hustle extra en als het ja. Wel ook voor kiesongeval. Ay maar met tegi. Sam weer even wat. One bens in la kwala in bus bakabanti. Dus je draait kopri, maar voor soms zo aan ik kwam film jongen. Naast maar in a bus. En dan tak na 2 of 3 sma. Ja, 5 sma edede. Meer dan 10 Irak gewond. Denk sabi. Alweer even zeggen man. Me roep de kerkie op in Srana, u begija kondre man. U begija kondre. Den san def sanu din Srana, na san diwe chef sa buitenland. Ja, ek tot of story mi man. Eerste instantie dim sa san, denk ta kana gaya na of antra kondre. Na letin Srana mi man. Let in Srana. Ay boy. Maar ja, alla den san disi. Ben schrijf potik bar. Ay, alleen dat tap zo aan fasi. Ay hebi. Ja man. Wat luxe wagi. Wan Benz. Nakwale in bus nangasma ini sa ap gower. Ama nakaba-kabanti. Tama nakaba-kabanti. A bus draai koppeling voor lazy. Dus isablik te au lolo talk voor lazy. Dat is manda ini. A brokoneki. Alla so sanetel. Want in de verwachting toch. In de tek positie. Onverwacht bam. Koprin. Walis to Lidris voor lazy. Asanda Facebook. Ja man grosking. Mami wan bar wa man mi odi da pena vleit. Boni straat roken. Roken bebe show live is de. A live boom loba live. Mami tegi taki. Moleri fa yuki na system fe go live. Moleri tro een prater. Plus een doener. En is de beloba live. Maar tegen live, in de moest je lukutum si strak. In de gewoon spontaan. Ja toch, in de spontaan. Je moest je commentje worden. Af en toe, if je man taka Nederlands, je taking. Maar live ben boom, omtrent atori fugura salko. Je begrijpt toch, omdat bepaalde sani dinsra nasa e gebeur san une sabi en. Te de ka doro, da e boom sabi toch. Voor kilo go to na boom voor money. En op chinso money boy. Dat san verdwijnt. Dat ja directoro. Eigenlijk, if a buitenland. De man is poti non-actief.
Je begint zo te dat onderzoek doen. Dat kilo we. Ja toch. A kondre fu makkelijk ik ba. Ja toch. Ama paspoort. Ame lom sakoroni khuni keri bak trak boto amanda Guyana. Je toch dus a kondre fu makkelijk. Of amalo albina lomsa ja toch lom mungopsa albina amanda Frans ba Frans mangba. Ja toch. De soort zwaar werk toeristen, unom pot de man tap non-actief. Omdat we gevoelig toeristen toch, ama partij die in een coalitie, dat bijna dat mensen kasan ook op bonkjes ranang, if het op de soort van de zo'n deal. Ja toch. No abopor no ma comprata san discut, omdat na furu. Ja toch. Noa pukumusha of suma. Noa een Christman af collega uit op Facebook. De man is fout. Die man was directeur toch? Een man fout. Door een collega uit op Facebook. Na shempon unu. No partij is mee furu. Je bepaalde man die bent die op wan bespreek NDP. Voege bespreek een voerpartij. Ja toch. De man furu. Dat we kina media contacti. Ben niet meer dat ik zo mooi. Zo usdina assemblee zo net tak ja volk. Unere no abo pe takito. Une tak notito. Dan no die man fu. Sam beru no bedrijf van staat. Voer go to. Dat we compleet tak no in social media. If ama unumine contact next one na sheng. A sheng. Chomsheng. But we say one taki. De ubelu voorzitter van pota voor kilo baka want toka me haar biki plak go to. Da meka ma poten baka. Da directeur do su contra roko jeng. Do puren da pedak bato. If we want collega uit nu, die want tori voor maf unusam furu. Da me doan beroep tapu voorzitter. Meka pota voor kilo baka in een kluis. Da am ujama wantra roko. Mo non komplele kwe taki. Fu mixan combo. Furu tan furu, no man contact next. Udina coalitie next une taki. We gino udemo no sap next. Udemo no sap next, maluko sep sa. De man fu da posto e furu. Tede journalist aksu stelu vragen. E wok uno sap next. E wok uno dina coalitie. Maar de man voor kies positie, per de mij furu. Soms we lukken taki. Van makkelijk boy. Buitenland, non-actief, ontslag, schroto. In Astravosi de onderzoek edu. Ja man. Dat de mij poti non-actief. Door het onderzoek. Nou. Dat is een fout zo, ja. Ik kan tegen je een fout zo. Want if I told die onderzoek, zeg maar 6 maanden, amande non-actief, 6 maanden lang amo kiezen money voor aland voor lanti, maar amam furu. Vakang. If I told die horwa jari, amande non-actief, maar nog eens ontslag, non-actief. Dat we jalang aan kiezen money gewoon door. Dus zo makkelijk is akonder dit deel. Terwijl na furu. No man. We take voorbeeld naar Europa, Nederland, moederland. Dat je met dit soort mistake die non-actief, ontslag, schroto. Ja toch, zijn onderzoek wees uit. U tegen me, zijn onderzoek wees uit. Als een furuk bano de fenimoro, kan dat zeer kaba. Dat onderzoek wees uit dat
spoorloos verdwijnt, dat zou we doen. Zou we doen. Ta onderzoek wees uit dat je agoto no demora aserik ba anode alasi, dat zou we doen. Temi zou we doen. U swak in een systeem voor man. Ja man, politiek ap invloed op een rechtsstaat. Politiek ap invloed op alle sanin sranang. Daarom ik niet draait ook. Daarom ik akonder niet draait ook. Wat is dat met kibritori die politiek? Zou kibri? Ja, volg gewoon. Pemam sroto. Te kwa se bijvoorbeeld naar LVV. Te kwa se bijvoorbeeld naar LVV. Te kwa se bijvoorbeeld naar een bananenfabriek. Punikeri. De man is sroto me man. In belang van het onderzoek, we put de man actief. Me man. Uw rechtssysteem swaki. Aswaki. Buitenland. Politiek na next te maken na rechtelijke mag aan deze aan de Nederland. Ik denk als er dat politiek ik bescherm als systeem. No ja, me man. No. De tori foutje hè. In belang van het onderzoek, de mij non-actief of zo. Maar if onderzoek die wat jij lang met kisa moet niet even staan, maar terwijl aan man furu. Ja, ik ben er weer. Dus, waarom ik dit zeg? Als zo deze nou waka insranang, of dit je moeilijk is iemand voor regeer. Ja, sabotage op dit toch. Het beleid wordt gesaboteerd toch. Omdat je hebt coalitievrienden, je hebt coalitiepartijen, je hebt een coalitie, maar een bepaalde partij in een coalitie, dat doet ze niet, dat chanteert je, dat je beleid, normaal wordt uitgevoerd, want je normaal op quorum, kijk laatst wat er was gebeurd. Je normaal op quorum voor vergader. Omdat nou af de man van man doet asani, dat je mij druk je op dat je. Dat bijna, mino abelief echt dat je, oh waka. Ja toch, omdat een partij, zolang we zijn voor wat we vinden asani, je normaal seki. If je seki, team vergader, pap. If begroetingsbehandeling, moet worden goedgekeurd, de man is saboteerd, de motor weg. Dat is zo'n probleem, zo'n probleem, een coalitie abi. Ik heb gezegd, de intrapartijen zijn daar, NDPC, BEP, ja BEP, ja PL, ja A20, ja NPS, ja NDP. Uno mek no een rommel, uno mek no een slip. U zit asan in 5 jaar, mek asan zit jaar volk. Apartheid abop, wil ik volk naam next te maken naar een ding, in de zin van, geen probleem, maar een partij is een tja probleem. Een partij die tja probleem. Ja toch, een partij is een tja probleem, echt hè? Jullie moeten alleen maar gaan kijken, dat, via P. de man, voorzitter kan taki a ho kautere. Atawore 5 jaar lang. 5 jaar lang atawore. No, adiwa coalitie P awan druk in stampu. Ano mag toch. U begin de trafifi partijen. U begin bedak een systeem, bedenk een systeem. Voor ook een partij, dus omdat gaande het weg, de mans otan saboteren door. Gelooft u mij? Bob otan chanteru doro. Nauwelijks 6 simon. Dat lukt ook ba. In belang van kondre. De man Lucas nati in belang van kondre. In belang voor ding. Want in belang van kondre is, zou je meewerken dat een mima ifaya boy. En aan de faya wan. Lucas je doen naar uw partij. Je schat een partij in een coalitie. Dat moest hij doen. Dat de abo percentin de assembleelid bem doen.
Zowel de minister. Maar aan de andere kant zie je ook wat gebeuren in de ABOP. In de ABOP, bij de ABOP bepaalt maar iemand de voorzitter. If a man taku nega vergadering idee, no man go to. Ja minister, ja DNA lid of assemblee lid van je karing. Je bent aan handen en voeten gebonden. En daarom ik in Lukubung, de man op belly talk. Want Belfort ba verstamoro de man. Dat belly no aan gomi na systeem voor de man. Dat indirect belly haar reserve puro. Zo is de ABOP. Zo ABOP de. Sa ABOP du gisranang. Sa ABOP du gisranang. Ina 5 jaar santoki. Ano kolek ta kan nekis monitor. Ja to, sa du. Mek ABOP kontegi mi sa den du gisranang. Ina 5 jaar en chan. E egi mo fotaki de minister posfene kismona no mandu sani. Misawan yere ABOP takado san gisranang ina 5 jaar difsa. Want if you be kismoni da feidu sani. Mek demande ernstig kere man. No diwan coalitie fe saboteer. We dule udina coalitie udin sranang maar we dule kuna verstang. So ABOP pechare serf in sranang. Lek sautaki, dat moest gebeuren. Sautaki, a kondra of uno mi man. Iedereen kondra of uno. De handel en de decisie zijn gepleegd nu in de coalitie, zijn er gepleegd in een teamchan. Is op Sambo Tekitok. No, I want to aan Simons. Simons kan doen ook toeleg van Chan Ben kan doen aan het toetok. Maar NDP no de zo. A coalitie no de zo. De man kan potima boeken terug toetok. Dan ben je de ruit toch. En als je de ruit bent, heb je geen macht meer toch. Dan vind ik kibra busi. Je tank kibri dape. Want zolang je kan foto dat de moet teken Mars. Ja toch, plek je want tapu puja coalitie saboteer. Dat dus kopie eruit. Dat in macht timoro toch, dat je tabusi. Want zolang je kan foto dat je teken Mars. Is je voor de man tek Maduro toch? Tij lullen na coalitie doro. Tij klas doro na coalitie. Ta manipuleer a beleid sa museti fu Sranama Libi. Fu alasma Libi. Da lek Maduro. Des mafio yere tak ide dat sei. Ote de man tek kika do wan sabi. Want u sab bombo tak international de man tranga moro Sranang. Venezuela. Nou, supermarkt kon er ook toe, maar toch, Lucas de man doet, de man teka man vrij toe toch. Dus no dina coalitie is saboteer. Tak nanga de man view sa e furu in het systeem. Takanga de man. Sa e go fasa go to ayabeng. Daarom eki. Bepaalde bigi ma ina kondre, se bigi ma. De mai furmoro dem chimchima ere. Dem boy say harketi, dem boy say brokoso. Dem bigi ma se weer sanga das. De furmoro dem boy ere. Ja man, de mai furmoro dem boy. Wie had gedacht dat de directeur dat zou doen? Wie had dat gedacht? Niemand toch? Niemand had dat gedacht toch? Nou, als we denken dat ik moet tekenen toch. Dus ik ben benieuwd dat onderzoek wijst uit dat inderdaad ik te laten aan de fini. Sang justitie odu 1. Sa rechterlijke macht odu. Hof van justitie moluku sa odu. Even go over tot aanhouding. Dat moluku. Want daar dem chimang. Dat voor zo denk ik. En nego voor non actief. Not direct. Ik doe een simpel voorbeeld. Krabo ago? Nee. Oh, na minha escola pode já tá com cedo assim. Ai. Pô, na por favor. Mano, deixa cara do botão. Oh.
Ay. Dessa vaga cuma din aqui. Eh, man, no. Ano semua sandwich. Vou atrás não, não? Daí mas stop as me daram go. Dentro da calhada Canada perdendo go. Ja, dus we moeten zeggen hoe de dingen zijn. En de dingen. Vele mensen praten over dinges. Maar in het opschrift is het dinges, no de dingen. We moeten praten over de dingen die gebeuren. Dan kom saboteren. Coalitie. Dat kan de man voor jou, dat team doen. Boy, mama se stop just na mi boy, maar vind het erg boy. Ja, mi moet naar Amerika, ze bij jaren mi drinken wat pronto. Jullie zijn hier bij Tapuskrobo? Bij die ene mevrouw? Bij meneer Hendry. Ja, mi kan poer. Mi abouwen zo weer, mi kan poer, want drie chakko doe dadelijk. Jullie gaan vandaag weer weg? We gaan zo weg, 4 uur. Die vrouw is even dat die kan gaan. If I kom op met elkaar stong, dan mogen we pikken en doen. Oké. We zijn daar hoor. Wat verkoop je? Ja, ik weet waar, ja. Ja. Dan bij Alassane kebab. Wat verkoop je? Ik heb een pirambi en kersen. Wat een pirambi en kersen? Ja. Hemopie? Nee, voor ons stoppen. Laat maar die olijf. Ik wil 1 olijf proeven. Je wil proeven, no? Ja, 50. Zwiergoed vanaf 50. Vanaf? 50, ja zeg. Wat heb je? Dat keek ik voor naar zien, wat kan ik doen? Wat ook niet bij ons gaan. Dat kan ons hoor. Les. Geef me wat les. Olijf. Ja. Dat is normaal die extra grote jongen. Ja man. Dat komt weer. Nee, ik kon het nou samen op pikken. Ja, oké. Hoe kan man niet aan? Oké. Ja, tot straks hè. Ja, oké. Ja.
Ja, medemensen. Dus, eerlijk is eerlijk. En je hebt een paar hypocrieten die nu een aanval willen gaan richten op de NDP. Meer nog op mevrouw Jennifer Gelen-Simons. Met Baruno, voor Sukutra San Fudu. Het zal wel beter zijn voor Hori bezig naar Trasani. Je mag live gaan. Anomi epota internet G. Anomi baya belte goed G. Maar no go live. Specifiek tapapate NDP. Ja toch, de NDP heeft nu de leiding in de coalitie. Maar NDP no doet niks toch. Mevrouw Simons kwam buiten land, want Kondre PCF kan go toch. En nog erbij, na Kondre dat zit alles aan. Adjet sa se kasandre, srana abing, tranfu verstaan de no go. Adjet sa se kasandre. Na aden jet sa de voetballer abab buitenland, na de artiest. Srana schreef na swamp den jet. De gummels zien we op den jet, dat is de gummels. En if I ben de taka, a charter via Srana model, dat de gummels op den vliegveld heb je ook toe. Ja toch, de man de airport ook toe, de man bouw alles aan het toch. A place kasa anderei, a conteka vrouw speciaal. Dat we make wel herrie ving. Wel herrie. Eeuwig, we kunnen gaan bepaalde uitspraken. Leku deskundig, die abob ben die na systeem. Zo no be kan den soort deskundigheid dat in uno voor abob ben jo positie. Uno vindt no een positie toch? Maar nu een compleet deskundig in abeleid voor Simons naar Rusland. Mi man, we val egwe here. Na val egwe. Dat heb sango, we val egwe. Mi bijvoorbeeld, op Facebook moest spaaien me voor de aantal volgers aan mijn abina. En mi ben go live, mi no bo weer bepalen sama ede. Mi bo dat op mi kick en make me money. Maar aangezien Ritsveld live naar het tapzakelijk systeem, dan mi live naar uno live even verschil ja. En buitendien, meneer Karning, de man die ik kon zoeken fight Simons, mijn man de man in uw life naar omasma. Zeg maar, mijn man de man in uw life naar de man vrouw. Je zit er maar herde in uw wagi, trama je de herde in uw osso, trama je de herde op straat. In als je de man is een mooie vrouw op de man zie. Maar herde de man de life. Dus eigenlijk de mannen namens Dolibi, die mannen zijn een beetje gestoord, dus ze moeten elke dag live gaan voor trek aandacht. Dus in plaats van een vrouw, de man moet go live alle die voor trek aandacht. Want mina mi kom verstaan, net die man een vrouw. Ik heb die man nog nooit met een vrouw gezien. Nooit. En mi logo bij een vrouw, voor zorgen visit op mijn scherm zoeken en voor alles nog. En daarna nooit meer, niet meer. Dus uliba beleid van vrouw hier, hè. Mi te ook ba antrua, na een vallen sweet groente vis op meken klaar, na een soort met die. Ik kan meken een soort fasie, if je meken moxie, is zo goed voor eigen gebruik. Maar die meken apart, dat tot je nou een kok is een bori. Antrua met gebakken vis, heel lekker. Nou een mooi korustroop nesi. Antrua met warme vis. Begrijp je? Amsoy. Gezouten amsoy. Asen amsoy. Heel lekker als zijgroente. Ook een pran amsoy. Watermeloen bijvoorbeeld. Wordt bij kilo niet verkocht. Ik kon je smoren money. Vroeger, die prijs wat er moet je zeggen gewoon in prijzing. Maar nu, als je watermeloen hebt, dan wil je moro money. Ook een prani. Umak go live. Maar hoe de bezig auto met kies meisje. Heer die life, heer die life, heer die life, heer die life. En alle de life voor nu, heb ik weg. Trump de life naar waardeloze life weer go. Ai, waardeloze life weer go.
Facebook e pa mi so men money ala de ala mu. Nooit me go kles damaru ango fobar kidala. Sa fobar kidala. Fobar kidala na firmal 3 is 12.000. Firmal ja kota kwa 16.000 SRD. 16.000 SRD in mi gezin. Anodoro amu money. 16.000 SRD in mi gezin. Anodoro amu money. Fu onderhoud jere. Nyang, pamper, papa. Karkong. De internet desat no ko ete. Dat we barstaki voor iemand $1000 if ma bewijzen. Maar voor barki dala. Je want chiswinti gi insranang. Kom jongen, loop naar je moer mee man. Ik ben die ketaki. Don't smell it, taki. We put screenshot van FB e pa you om mijn monitor, om mijn volgers, om mijn views. Dat toch we go kles op a young boy en voor barki dala. Mi ben bellen taki tega ma money da mi meka konteking. Here die we go live e kles Jenny Simons. Here die we go live NDP. Hier die. Via P heeft jullie toch niet betaald? Abob tek de vervoer zo bij rij toch? Ik voel maar gewoon zo. De wakibota unu toch. Maar aan de andere kant hebben jullie ook geen verstand. Luister goed. Maar aan de andere kant hebben jullie ook geen verstand omdat ook is de Santa breukleen. Breukleen want taki to abe van de teken baka. Je teken van papieren. Maar in het vlees toch omdat dat politiek hoe dat toch. Politiek alles aan de onderste boven toch. Je teken je rij terwijl je teken van papieren sanskrift net op breukleen. En breukleen houdt in dat die te de mabe van de wakado teken. In de boekie dat we go, maar we play konman. We play wel konman. Lukubung, mi aba recht voor te NDP tap level aan niveau, omdat na mi partij, Miroko Gideng, aan mi partij. En aan model sa met aan mi partij tap level, lekwa eye-opener, kritisch, opbouwend kritiek. Dus kritisch, maar opbouwend kritiek. Atusani. Je kan liever kritiek, maar je bent ook een criticus. Je liever kritiek. Opbouwend kritiek. Na mijn partij. Want mijn life afgeweegd. Na toppers de lukken mijn life. Hier, Rechveld takwans aan de pebo. Inderdaad. Werkelijk. Isabi toch? Uliba partij aan rust. Ugo sukusan heeft doe. Mi tegen ook bamunde. De man heeft me ook op aan 1000 krota koroni. U bel. Mi tegen ook bouw bel. Voor abu igi wagu tak meku verstos revi. Ik kon na koroni. U vergoedi. Is don baka epic kronto. We lafu. We taki. We borwan sani we dringi. Te go foto je go aan kokos olie. Maar on est parkeer de sur. Of foto biggie, usuku een mooie vrouw, dan zit ons door Libië. Dan ga je minder live gaan, want je gaat tijd voor haar moeten hebben. Je noemt aan een vrouw, dat heer die je go live. Want hoe ik hier ben, luku mi nego heer die live. Luku nego heer die live. Tenminste, als je wat hebt met tijdlijn, dan ga je Rechveld zien met die kinderen van hem naar een vrouw ook toe. Maar op de tijdlijn voor een netje de sandati. Dus een voorzichtig kan aan nengro lobby. Een voorzichtig. Uno bijang NDP asano chaburia ji unu ya ji unu o chaburia. Ano gisra na gi unu. Want daar klas weer klas. Ik doe een beroep op jullie allemaal die live gaan of gaat.
voor de NDP. Jullie mannen, want mijn net maar doen deze aan het instellen. Hoe kan zoeken een vrouw, dan zit we als dolibi. Wat dat kles weer kles op social life. Wamang in oké go hier day live. Zolang het je op, dus je loer voor de open day voor go live. Dus je roken na gaat open day voor go live. Te kwam chapu, te kwam spread voor Kawalan bosa, go by Sanchez. They put that doti. Dat je plantjes zo op dat je onderhouding. Dat je oogst. Even voeren dat je serie. Dat geef ik jullie mee als advies 1. 2. Voor de live vrouw. Mooie vrouw ook hè. Zoek een vrouw. Observeer en boom. Even stak ai. Ze is van goede hout gesneden. Of ze is uit goede hout gesneden. Dat we 6 zijn. Dan ga je tijd hebben voor haar. Want misschien is ze jong. Of misschien kan ze nog baby maken. Dat je mee kwam meisje of een boy. Is dat beter? Lik hier die lula Facebook. Hier die. Doe konso. Zonder we go door a score. Door econoom. Doe la je advies zo. Zonder go door a score. Door econoom. A politico aan chanter. Voor de manjoe posten. Na politiek pas wat kies je toe. Politiek maak je en breek je. Dat doe sabi toch. Look me de live, maar look op mis doen. Me de live. Ik ben live. Kijk hier waar ik zit. Kijk hier. Zie je? Kijk waar ik zit. Ik ben live. Zie je? Me de live. Maar look op hem de. Ja toch. Look sam taki uka kontu na corona. Look sam taku kan go da corona. Kuja. Die lekkere kokosolie vanuit corona. Kijk. Kijk, de maya disi nangami anu mi piki de na osonami, nangami anu. De ma angata grong. Amaya de stay penning, i meka lepi. Amana lekker, als je het vaarlijk. Weggeefprijs gewoon. 8 voor 100 SRD. 8 stuks voor 100 SRD. Want alaya mi tapu. Minoma abijay. Minoma serelijk voor de mensen een foto. Minoma bij IT maya een foto voor 100 scholo. Maar corona, lekker, we zitten wel. Ja toch? Vandaag heb ik geen wat noten. En toen ik zoek wat rakron ook, maar geen probleem. Maar ja, volgende weekend doen we abi. Zie je mensen? Dus, uno vergelijk me naar uno. Say go live, hier die. Jullie moeten mij niet komen vergelijken met jullie. Wat una niks doen. Una niks doen. U take me in lobby. Mijn lief van mij was kapot duidelijk. Hoe ga ik wat aan heeft doen? Hoe zoek een vrouw, je aandacht. Dan gaan jullie minder op social media zijn. Want tegen alle day lives, mijn fuka gay live, in een am next voor tak talanga. Je kunt tak rommel. Ciao, mensen, is een korte mededeling. Ciao. Lokadon do live. Is dat iemand die gestoord is? Dus iemand die geestelijk gestoord is? Naki wan kofu van dat dus bai. Naki wan kofu van dat finja dat die bai. Hey, kijk wat je trabakan na. Het is straks 4:15. Let goed op jezelf, vooral in het verkeer. Usi san sakba di mating, uno be wan en zo. Uno wan op Samoro toe. Maar let op jezelf, het is zaterdag, het is weekend. Als je gaat stappen, stap goed, doe het goed. Voorzichtig. Nog wat drinks op je droom. Take rustig komen man. We take me lobby en voorzichtig. Want het wordt steeds maar erger in de wereld. En nu kom maar boem, het wordt maar erger. Wees voorzichtig en passen jullie op. Tada. Doei doei. Alles van corona is lekker en lekker.